Alex, ja, zo is het. Valt meteen Jan, valt meteen. 79, 74. Jongen, jongen, jongen. Zo lekker van de weg. Gekocht in Polen. Jan die kwam er toch langs. Die kwam uit Azerbeidzjan. Die was op weg naar huis. En die is een slag gaan onderhandelen met zijn Polen voor verkopen. Het was een beetje